Beschouw de veelterm px 4x tot de vierde min 7x tot de derde plus ax plus bx plus 20 met a en b zodanig dat deze veelterm deelbaar is door x min 1 maal x plus 2. En dan vragen ze de verbanden te rangschikken van klein naar groot. P van min 2, p van 0 en p in 1. Laten we hier terugkijken naar de betekenis van wat er staat. Als een veelterm deelbaar is door x min 1 maal x plus 2. Dat betekent als je deelbaar is door x min 1, dat als je 1 invult, dat je 0 moet hebben. Dat die 1 ook een nulpunt is van deze veelterm. Want dat wil eigenlijk zeggen dat je deze veelterm kunt schrijven als x min 1 maal x plus 2 maal een andere veelterm. En dus als je 1 invult, krijg je hier 0 maal iets anders. Dus ook als je aan de linkerkant 1 invult, zou je 0 moeten krijgen. Hetzelfde geldt voor 2, min 2. Als ik min 2 invul, zal ik ook 0 moeten krijgen. Dus wat betekent deelbaar zijn? Deelbaar zijn wil zeggen dat je die factoren kunt afzonderen of dat 1 en min 2 nulpunten zijn van deze veelterm. Dus eigenlijk vinden we hier heel snel dat deze 0 moeten zijn. En dat deze dus gelijk moeten zijn aan elkaar. Dan hebben we nog p van 0. Dat kunnen we eigenlijk heel snel berekenen. Want als we hier 0 insteken, dan krijgen we 0 min 0 plus 0 plus 0 plus 20. En nu is het niet meer moeilijk om die 3 te ordenen van klein